Allereerst gefeliciteerd. Thanks. Ja. Hoe was je race? Technisch niet zo best, maar het was voldoende. Ja, hij was voldoende voor het NK natuurlijk. Het werd een skull-ondertje aan het einde. Had je dat verwacht? Ja, een beetje wel. Op basis van gisteren had ik wel verwacht. Luc die kwam heel lang nog mee. Ik dacht dat hij derde was geworden, maar Ruud heeft hem blijkbaar nog ingehaald. Dat heb ik hem niet meegekregen. Maar die maakte het nog wel even spannend. En nou ja, verder Lennart bleef de hele race doorduwen. Dus, Lennart ken je natuurlijk als geen ander. Ik denk dat je niemand beter kent in dit veld als Lennart. Namelijk je verenigingsgenoot. Had je verwacht hem te kunnen verslaan? Ja, ik wist wel dat het erin zat. Ik wist dat het een hele taaie kluis zou worden, maar ik wist wel dat dat erin zat. Dus ja, mooi als het lukt. Hè? Hoe was je race? Race was wel goed. Ik schrok eigenlijk van dat ik eindelijk een keer hard startte. Dat ben ik normaal niet gewend van mezelf. Maar ik had gelijk bijna een bootlengte op mijn grootste concurrent Bart Lukkers. Dus daar was ik heel blij mee. Ik zat wel in een fijne positie. Ik had goed overzicht op het veld. Vanaf daar kon ik uitbouwen. Vanaf de 1000 zakte ik denk iets te veel uit. Misschien te snel gedacht dat het misschien binnen was. Of andere dingen, andere factoren die meespeelden. Wind kwam misschien iets opzetten. Had ik wat door kunnen roeien misschien. Maar uiteindelijk hartstikke blij dat ik deze titels weer heb mogen winnen. Ja, te snel gedacht dat die buit binnen was, maar de buit is binnen. Ja, de buit is inderdaad binnen. Ja, ik ben er super blij mee. Ik had niet een goede voorbereiding in de week aanloop naar dit NK. Dus ik ben hartstikke blij dat het dan alsnog gelukt is en dat ik kan laten zien dat ik nog steeds de beste ben. Ook al heb ik af en toe ook een off day.